astray, I had lost my way when I called upon his name. Let me rest. Well, good morning, Sola. Dit is augustus 15e. We zijn halfjarig met augustus. En we zijn zo wie even halfjarig met het boek Apostelgeschichte. We zijn wel de tweede part van Apostelgeschichte 17 even vieren. En de derde vieren naar de even gaan. Okay, wel ik met lezen. Dat vangt bij Apostelgeschichte 17 vers 16 aan, waar Paulus en de stad Athen is. Op Engels würde sein Athens. Both three. One who is greater love, with joy I will ever see. Oké, nog hartelijk welkom. Dit keer te hier in 1250 KIKZ Radio. Ook op het internet www.kikzkscm.com. En dan load je ook op YouTube en check die links wel eens weer. Load je ook op WhatsApp status. En zo we hadden viermaal dat Paulus kreeg jeng stond. Wer wir jeng Paulus en zijn boodschap? Wel, eerstens de Feind. De Feind leeft niet, wanneer mensen zich draaien naar Jezus. Jemand hat gesagt, den Feind ist ein ganzen Down von Menschen von Gott reden, Gott lesen, aber den Feind ist ein sehr im Stich von Menschen von Jesus Christus reden. Das war bevor sein in der Evangeliums, dass der wird versprechen wir, der wird verhalten wir, dass wir Jesus Christus haben. Über 300 Prophezeiungen erfüllt, was im Alten Testament von anbieten. Aber das religiöse System, das echte, die Kirchenlehrer zu der Zeit, die wollen nicht von diesem Jesus, die wollen bloß Gott. Aber die kannst nicht Gott haben ohne Jesus Christus. Die kannst nicht Gott und nicht Jesus Christus haben ohne den Heiligen Geist. Die drei sind ein, das ist ein Gott. Und so hier hat Paulus eine Botschaft für diese Menschen, dass dieser Jesus ist gekommen, in Bethlehem geboren, in Nazareth abgewaschen, der hat ihr Leben, der ist gestorben für ihre Sünden, der ist abgestanden, der ist bei der rechten Hand Gottes. Und die kan aannemen en geloven, die kan Buße doen. En wanneer die dat gedaan hebben, die kan je troffen laten. En dat weer deze mensen im Stich. Wat wie ihre Botschaft? Ihre Botschaft weer, dat gesagt, Mose moet je nu gaan, dat gesagt, Mose moet je harten. En je moet doen wat die Kirchenlehrer zijn, heeft zich alle bekannt, niet zo? En zo niet kreeg Paulus aan mijn jeng stond, jeng deze Botschaft van Jezus Christus. Van wem? Van Juden. Aber wer wird nicht vergessen, da werden viele Juden, die nehmen das mit Frieden an. Und wer nimmt das noch an? Die Heiden, die Griechen, die Römer. Und die Juden werden fertig im Stich, dass diese Heiden sollen nicht auch den Glauben kriegen. Aber das ist Gott ihnen Leben genug, was für die ganze Welt ist. Gott will nicht den Tod vom Sünder, er will, dass jeder einer zu der Gerechtigkeit kommt durch Jesus Christus. Was passiert ist, dass wir kommen an mit unseren Sinn, mit unseren Schwachheiten, unseren Verkortungen, unsere Fehler. Dan brengen we aan die en zeggen, Herr Jezus, mir dat het leid. Wist die mir den Sinn zu Gott holen, wist die mir in Hell anzenden hier wieder. Dann sagt die Schrift, er nimmt all die Sinn, er macht die verschwingen. Das ist einfach eine Schrift, so wie das Außen vom Wasser, und das bleibt sofort vom Meer. Das ist, wann die Sinn nicht nur gewaschen sind, und sie nicht üben. Dann nimmt er seine Gerechtigkeit, dann nimmt er sein Godet, und er schmiert über uns. Wir haben wie ein Kleid von Gerechtigkeit über uns. Christi Blut und Gerechtigkeit, das ist mein Schmuck und Ehrenkleid. Damit werde ich für Gott bestehen, wenn ich zum Himmel werde eingehen. Und dort ist seine Gerechtigkeit, was über uns getroffen ist, ist ein Kleid. Und die sieht er bloß seine Kinder. Er sieht nicht den Sinn, die Kartkommenheiten, die Fehler. Er sieht bloß seine Kinder. Und dort ist klar, dass wenn dein Kind sich verstorbt, ist es dann noch dein Kind? Jo, das bleibt dein Kind. Hast du noch ein Leib für den? Fällt ein Leib für den? Jo. Dass die Genug, dass die Barmherzigkeit, jo, wenn es dann einfach meine Kinder. Und besonders die Großkinder, nicht so? Und so in der Stadt, wo Paulus das erste war, in Thessalonika, die werden der half wat veranbieren, nahm das an, der andere half in jeng an, dann muss Paulus schließlich verloten, wenn es war so drauf, so viel Gegenstand, dass er muss einfach verloten. Dann kam in der Stadt Bereia, und da werden die Juden groß anders gesagt. Die horchen in seine Botschaft, und das will uns nur sein. Und jeng sein, die Schrift, was sie hatten, das wird dann Moses in der Schrift gewesen, das Alte Testament. Und wer dort reich lesen wird, da waren sie so gedacht, das ist hier verhebt so, was der Paulus sagt. So in Bereia wird er gelobt. Und dann sagt er, er kam in der Stadt Athen, Athens, und dort ist eine große Stadt von Ophiaterie,
Athen had viele tempels für ihre Aufjahre und so weiter. Und dat zag je in de synagoge, weer de jüdische tempel. En dat zag je dat hij deed, op Engels zeggen we, he reasoned. Dat wordt erst niet door strijden, dat wordt erst een uittuischung. Hij had een uittuischung met de Juden, ook met de Griechen, wat aan God leiden, en reden van woord van Jezus Christus. Dan werden in Athen veel studenten van filosofie. Filosofie, dat is een weg van denken over God en Jata, Schlechtet, Godet en so weiter. En dat werden zonnen wat de bloß leggen en daher war vielleicht Raum zu sagen, en wat is nie, wat geht on in de wereld, vielleicht Politics, haben vielleicht viel Politics vertalt en so weiter. En nu waren ze aan, hier is een Paulus, der hat ons wat niet. En so leven ze, dus nog waar, was nog een God, wat hier verstellen wil. En dan brengen ze aan naar ihre meeting. En vragen, wat van de leer hast du? Wie hast wat niet en wie zijn nieuwsgierig? Oké, so dat is fijn. Mensen zullen nieuwsgierig zijn te Jezus Christus en te God. En dat zegt u, die hadden bloß een uittuischung over dat laatste en dat nieuwste. Wat geht on in de wereld? En dan heeft Paulus een grote wijsheid om in te reden. Zegt hij, ik ging de jene stad daar, ik heb jene stad bezocht, ik heb bezoek gemaakt. En ik kon zeggen, je had vele afjagen. En dat, die waren van steen gemaakt zijn en van hout. En dan werd je bed, er werd eten gebracht, soms werd verbrand, onder het vervuilde. Maar ze moesten immer opgeven te ihre afjagen. En verten tieren, verten eten, verten geld. En dan zegt Paulus, dan zegt du een of God, dat zie je, te den God wat we niet kan. Te den arbeitenden God, sozusagen, den unbekannten God, dat is wat het zijn wil. Nu zegt Paulus, ik wil jullie van den God vertellen. Der heeft alles gemerkt, der heeft alles erschaffen. Nee, voor den ga je niet een tempel bouwen, want der is over alles, der is in alles. En je kan niets doen voor hem, kan hem niet doen, want hem fehlt niets. Hij is der, wat ons leven geeft, Odem schenkt. Dat is een zeer fijne description, een zeer fijne uitlegging van wie God is. En dan zegt hij, der heeft ongemerkt, en der heeft Länder gemerkt, der heeft het Butter gesagt en so weiter. En der is den je te zien, den je te vingen. Wie han Oden, ans hort het bumsen, bloß wegen des Gott het toelaat. En dan brukt hij een van ihre Dichter, wat even van zo'n God geschreven heeft, wie zijn zijn Nachkommenschaft. En so nu zeg Paulus te deze, weels wie alles Gott zijn Kinder zijn. So Gott, jeder Mensch wat gemerkt is, dat is een Gottes Kind. Waarom? Wenn der is gemerkt in Gott zijn Ebenbild. Aber Gott zijn Kinder zijn niet alle Gott zijn Kinder. Weet je wat ik mijn? Wie als Gottes Kinder, wat nur zijn Ebenbild gemerkt zijn, wie moeten danach am aannemen en geloven, en ans Hort, ans Gedächtnis, ans Leben, en wie moeten am dat stetig geven van ons Hort. En so nu redt Paulus davon. Wie zijn alle Gott zijn Kinder, aber die fehlt noch ein Ding. En al deze afjagen wat je hebben van zilver en goud, dat heeft God wat niet even zijn, wegen die wissen niet beter. Maar nu is er in Jezus Christus gekomen, en der heeft onze zin opgenomen. Nu zegt Paulus daar een beetje woord en zegt dat dit Jezus, der wordt terugkomen, en vers 31, en der wordt rechter zijn. Nu groß is hij ons heiland, mijn vriend. Nu is hij ons, Hebräer redt sogar van hij is ons oudste broeder. Waarom? Wegen hij is hier was, hij heeft vlees opgenomen. Bloot, hij wordt meid, am hungert. Hij is ons oudste broeder. Over die Jezus komt een dag terug, naar wat hij ons rechten, zegt Paulus. En zij je rijdt voor dat je recht. En zo durch deze man, wegen deze man heeft hem wat aardig gedaan. Maar hij is voor onze zin gestorben, hij is opgestaan, dat je heeft deze Jezus dat recht ons te rechten. Dan zegt dat, in vers 32, dat hij dit hier, maar niet like had het alle sens gemerkt. Dat hij in het Oude Testament weer, en dat hij een Schöpfer Gott is, dat maakt niet alle sens. Aber dat is Jezus zo van dood opgestaan zijn. Dan zegt het door, was ze spaart hadden. En anderen zeiden, wie wil nog meer hier? Dat is toch niet immer de antwoord, want die van Jezus Christus vertelt. Die leeft van, die worden entweder spot kriegen, oder mensen worden nieuwsgierig zijn. Dat is krijg wat hier passiert. Dan zegt hij, wie wil nog meer hier? Dan zegt het, Paulus verleidt. En over de weer meerdere wordt het onnoem. Dionysius wie einer, en de vrouw named Damaris, en de vele andere.
Nu is het evangelium bij Athen gekomen. En het nächste Mal, dan is hij bij Korinth, nog maar een grote stad. So we waren naar Doeloten te vandaan. We zijn fertig met Apostelgeschichte 17. Nächstes Mal zijn we dan bij Apostelgeschichte 18. Nu hebben we nog meer van Aquila en Apollos en so weiter. En in Korinth wordt Paulus lang blijven. Wat een jaar en half. Toen durchquatten gerinden en dat evangelium met Paulus is krijgt wat hij deed, want in de grote steden het evangelium brengt, daar wordt het uitspreiden naar het eeuwige part van de wereld. Wegen. Praxis wel maar zijn, zum Beispiel die Würste in Dallas van Jezus predigen. Menschen in Dallas nemen het aan. Wat is in Dallas? Een grote airport, een van de wereld de grootste. Het evangelium wordt both uitgevlogen zijn, uitgespreid zijn, niet zo. So Paulus weet graag wat hij deed en wat nächstes Mal meer davon. Paulus in de Nieuwigkeiten wie immer, die kostet solche nicht verdienen. Het gesagt, Mose, der die nicht raden. Das ist bloß ein Rader, ein Vermittler zwischen Menschen und Gott, das ist Jesus Christus. Der ist von sich gestorben, der ist aufgestanden, der kommt frei. Das ist die Botschaft, was wir nennen das Evangelium, meine Freunde. Evangelium die bloß gute Neuigkeiten. Gute Neuigkeiten. Man kann ihn sehen und will frei mit das Evangelium, die zu vergraben, die 1250 KI-KZ. I had lost my way when I called upon his name.